Hollanders, hè, voor jullie. Ja? Oh, dan gaan we weer. Zijn jullie Pieterpatters? Ja. Is dat wel goed? Echt, hè? Mogen wij even een praatje komen maken? Tuurlijk. Ja hoor. Het is druk bij de Pieterpatters, zag ik. Ja, dat ligt vast aan het weer. Ja, maar we plannen dat Onze toch planning wel gaat voor, 3 hè? maanden vooruit. Hè? 3 maanden? Ja, als je met 3 koppels bent, voordat iedereen op hetzelfde niveau zit, dan moet je dat wel We vastleggen. bespreken niet vrijdag, we gaan zaterdag Pieterpad lopen. Niet want echt dan- niet out of the blue? Nee. Toen Deze we lag al begonnen even wel. vast. Toen we begonnen wel in de coronatijd. Oh, Ja, we zijn in coronatijd begonnen. dus de coronatijd heeft ook nog goede dingen met zich Toen was er niet meegebracht. zoveel. En hij zei eigenlijk van dat wil ik doen als ik met pensioen ben. Dan ga ik met mijn vrienden Vroeg Pieterpad pensioen wordt het lopen. nou. Hij is 2 jaar eerder begonnen. Hij had een voorsprongetje. Dus toen vroeg die zijn vrienden. Maar toen zei Richard, ja, dat heb ik al aan Yvonne voor de verjaardag gegeven. Dus ik kan niet alleen met mijn vrienden gaan, toch? Zo was het. Nee. En toen zeiden wij, nou ja, En hun weten niet zo goed de weg, dus vroegen ze mij. Wil jij ook mee? Nee, wij waren zo enthousiast dat jij ook mee was. Oh, je bent een soort van wandelende Google Maps? Ja, Zeker. nou, die heb ik hier. Oké, zo loopt altijd vol met het boekje. Met het Pieterpad boekje. Ja. echt uit het, uit uit het boekje? En ze leest dat Volgens het voor. boekje? Ja, het is vaak goed ook hoor. Boekje ook, joh. Nou, Ja, die want je is- bent ergens maar best kwijt om de weg te vinden, hè, om hem niet te missen, laat ik het zo zeggen. Diverse Is dat keren echt al waar? uitgelopen. Oké, ik zit er gewoon op. Ja? Ja. Ja, dus we zijn in december, wat is het, 2020 2020 begonnen. Ja. Toen deden we meestal 3 weekenden per jaar. 2020. 3 weekenden per jaar, dan gingen we 1 keer in de 4 weken. Ja. Ook toen we begonnen. Ja. Ja. We gaan nou 2, 3 keer per jaar. En we moeten nou nog 3 keer volgens mij. Dus, En dan hebben jullie alles gedaan? Ja. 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 Oké. 1 weekend hierna en dan doen we Maastricht als laatste. Maar we komen uit Noord-Holland, dus we moeten elke keer 2 uur rijden minimaal om hier te komen. ik heb het financieel ook even uitgerekend. Aan bekeuringen, hotelovernachtingen, alcohol. Hadden we ook aan de knieën. Boven de 7000 euro. Heel mooi Er lopen. zaten ook de eerste boetes nog bij, Ja, ja. de verkeersboetes, maar die, nu gaan we rustiger rijden. Ja. Dat scheelt. Oké. Ja. Ja, dat is ook een positief effect Ja. met van ouder worden. Hè? Die rechtervoet wordt minder zwaar. Nou, sommigen hebben daar nog geen moeite mee. Hoor. Ja, want mag ik je zeggen? Ja, natuurlijk. Jij begon daarover. Ben jij dan degene die de meeste boetes incasseert Ja, ik over ben het wel algemeen? Dus om en om. Om en om, ja. We moesten om elkaar lachen. Dus, maar op een gegeven Jeroen moment... rijdt een beetje truttig, dus Ja. die heeft nog geen... die heeft nog geen Als ze mij flitsen, krijg ik geld terug. Uit Noord-Holland komen jullie allemaal? Enkhuizen. Enkhuizen. Enkhuizen, hoe hebben jullie elkaar leren kennen? Ja, dat gaat Heel lang. 45 jaar terug ongeveer, denk ik. Heel lang terug. Een vriendenploegje. Dan ben ik later een beetje ingestroomd. En Hij is eigenlijk geadopteerd. ja, Oké, Ken je All Stars? hij wordt gedoofd. De voetbal, komt een jaar de voetbal. Ja, gesponsord ken je? door het tuincentrum, hè? Ja, er is een Harry's, jongetje bijgekomen later. ja. En die hoort er eigenlijk nog steeds niet bij. maar ik heb een leuke vrouw, dus dan kon het zo een beetje. Ja, jij wordt gedoogd eigenlijk een beetje. Ja. Ja. Nee, dat gaat Ja, hartstikke dat leuk. kan Ik je heb nog geen spijt van, hè, van het loopje. Ik vind het nog steeds, ik word nog steeds enthousiast hadden we nog van. wel eens gastlopers mee, uit de vriendenploeg. Die zeiden, oh, willen we ook wel een keer mee. Ja. Een weekendje. Ja. En hoe ging dat? Ja, prima. Ja? Maar naarmate het vorderde, Maakte die Nou, af? eigenlijk, dat was voldoende. Meer wou ze niet. alleen wij zijn overgebleven. Misschien Maar nog de we maken laatste rit, weet natuurlijk je wel, af. naar Maastricht, dat ze nog een keer mee. Ja. Maar dat mag dus niet meer. Nee, dat vinden Dat gaan we we niet. niet. Nee, maar 45 jaar, althans, dat zegt hij. Ja. Ja. Maar kennen jullie elkaar dan nog langer? Nee, ook Nee. een beetje die periode. Jij bent er ook wat later bijgekomen natuurlijk. Hoor. Nee, ik ben een jaar jonger. Jij bent een jaar Ja. jonger. Zijn broer zat erbij. Zie je bijna Dat niet. erbij. Het is eigenlijk begonnen een beetje op de kleuterschool, de vriendengroep. Ja, dat was de volgende vraag. Ja, daar begonnen. Hoe oud zijn jullie nu? En we zijn nu, we kennen elkaar 45 jaar en we zijn nu, jij bent 47 en ik ben 46. Ja. Ja. Nee, allemaal Nou, 53. 53. 53. 4, 51. Wij 51. En die is 50. 51. Oh. 51 alweer. Geen feestje gegeven, die zeker. Wel man, in de tuin op zondagmiddag. Dat heb ik alweer vergeten. 51. Dat krijg je nou ook op die leeftijd, dat je het vergeet. En dan begint dat bij de mannen. Maar het is niet onbelangrijk dat de dames het ook met elkaar kunnen vinden. Hè? Was dat meteen vanaf het begin zo? Ja, Sandra kende ik alweer eerder al.
En maar ja, dat is inmiddels Vol, ook 30 jaar. we zijn inmiddels, we kennen elkaar inmiddels al 30 jaar. Ja. Dus ja. Het gaat nog altijd goed? Ja. Wauw. Ja, het is ook niet zo dat we iedere week met elkaar over de vloer komen. Hoor. Dat zeg je met de achterliggende gedachte van als we dat wel zouden doen, zou het helemaal misgaan. Nee, dat niet. Nee, maar het is leuk Je voor hebt zo'n natuurlijk hartstikke ploeg. druk, iedereen heeft hartstikke druk met jonge kinderen en die zijn nou wat ouder, dus nu heb je weer meer tijd. Ja, hè? Ja. Krijg je weer En een goed is beetje- goed. Nou ja, als ik voor mezelf spreek, we zijn een beetje generatiegenoten. Dus ik kan me dat voorstellen. Dat als de kinderen wat ouder en zelfstandiger worden, dat sommige dingen gewoon makkelijker worden. Hè? Je kunt dus wat makkelijker van huis weg. Doen jullie ook wel eens overnachting erbij of zo? Altijd. Ja? Altijd? Ja, het was nou 250 kilometer rijden. Altijd? Oké. We lopen vandaag en morgen. Ja, anders is het geen moeite. Nou ja, ik ken ook mensen die... Ja, maar dan Ja, maar wij moet toch wel hebben ontspanning al zijn. ruim 2 uur gereden. En dan Ja. moet je vanavond weer terug. En dan pakken we gelijk 2 dagen. Oké. En Jeroen had van lekker eten, die doet Ja. een leuk restaurantje erbij. Hij zoekt het Ja. restaurantje Ja, uit. vandaag hebben we zoekt pech, altijd want het we hebben hotel. vandaag all-inclusive. Dat is alles wat je afwacht. Als er iets met tegenstaat is all-inclusive. Maar goed, Yvonne zoekt wel altijd wat lekkers uit. Ja. Oké. En in het begin hebben we op de hotelkamers gegeten. Dan mochten we aan tafel op de hotelkamer, want de corona mochten we nergens. Dan mochten we met z'n drietjes eten, of 6 eten op de kamer. De bedden inklappen. Met eten op de kamer gereserveerd. Hoe zijn jullie, want daar ben ik persoonlijk wel benieuwd naar, hoe zijn jullie kinderen door de corona heen gerold? Want die, hebben het, die jeugd heeft het wel zwaar gehad, hè? Ja, weet ik niet. Bij ons viel het wel mee. Bij ons, ja. Voornamelijk zijn ze een beetje, ja dat mag eigenlijk natuurlijk niet, ze zijn schuurfeestjes en zijn ze toch wel een beetje bij elkaar gekropen. Ja. Ze hadden wel hun eigen kleine bubbeltjes. Ja. Ja. En hoe- Nou ja, en definitief verslaan geraakt aan de telefoon. Nou, Ja. dat even goed gebeurd. Ja. Ja, het is even Goeiedag. goed gebeurd. Hey, Hey, onze Pieterpad-vrienden. is dat niet Captain Stoebing van de Love Boat? Vet op. Of Captain Niglo? Ik ben even... Spelen vals. Maar die zijn jullie al eerder tegen? Oh. Nee hoor, nee. Nee, maar volgens mij hebben onze kinderen niet heel veel last van gehad. Oké. En onze oudste was toen denk ik 16. Ja, begint het net een beetje te komen dat ze wat willen. Nou, En Ja. tegenwoordig mogen ze tot hun 18 toch niks doen, dus dat, is, ja, dat doen vind ik ze eigenlijk nog even erger. goed wel. Maar Hey, en even zonder namen te noemen van restaurants of hotels of wat dan ook. Gaan jullie dan vanavond ook nog... Klein beetje wel. nee, meer tijdens het eten gewoon. Maar daarna, we gaan niet echt te vroeg in hoor. Ook geen apres-ski-achtige Nee, tafereel? gewoon- drinken we toch wel even. 4 uur doen we een borreltje met een, 4 uur, 7 uur. met een klein Ja, bitterballetje. te doen zijn, dus, Je moet wel je eigen een beetje verwennen. Ja. Oké. Het is, Nou, maar op deze leeftijd moet je ook om 1 uur vellen van de bed, hè? Jij wel. Ja. Ja, al jaren. Nee, maar vergeet niet, vaak kom je aan in de dorpjes. Dat is in the middle of nowhere. Daar is weinig te beleven. Vorige Ja. keer zaten we in Venlo. Dat was wel leuk. dat was wel Ja. leuk, ja. Kijk, waar zaten we Ja. toen? Carnaval was het. Oh, Daar ja. was nog iets te doen. Oh, ja. ja. Vastenavond. Nee, het kan nog wel. Ja, dat was de Liedjes voorbode. avond. Ja, liedjesavond. Dat was voor de In Venlo, 11, voor de 11 november. Ja, Ja. dat was wel leuk. Ja. Hebben jullie daar iets van meegekregen dan? Ja. Van Nou, die dat- liedjesavond? Nou, we zaten liepen in een door de restaurant- zaal We zaten heen. in een restaurant dat zat aan de Schouwburg. Theater. Ah, Van Venlo. oké. En toen hoorden we een heleboel lawaai en we zijn een beetje naar binnen geglipt en we kijken wat het nou allemaal was. Ja. Hadden we nog nooit meegemaakt. Hele zalen vol met mensen. Verkleed. Ja. Uit Noord-Holland leeft die carnaval En natuurlijk dat helemaal was die avond waar de beste Venlose carnavalsliedjes... Ja, binnen- ja, klopt. ja. ja. Het is een enorme rel geweest, hè? Oh ja? Ja, dat hebben jullie niet. natuurlijk mee... Nee, dat was het winnende liedje. Bleek een cover te zijn van een liedje uit ik ben vergeten welk Balkanland. Ik weet geen eens of je dat nog mag zeggen, Balkanland. Maar er is een enorme rel geweest en die 2 jongens moesten toen diep door het stof. Maar dat werd uiteindelijk wel een soort van geuzenlied. Enorme hit natuurlijk, omdat het omstreden was. Maar daar hebben jullie niks van meegekregen. Nee. We hebben wel nee. een nummer nog Wij gehoord, dachten, maar wat is we dit? waren een beetje laat. Het laatste nummer speelden ze toen nog. Ja, Voor de rest, het was afgelopen. Dat we een Goh. beetje gelipt. Dus jullie vielen eigenlijk met je neus in de boter. Ja. Ja. Ja, was leuk om mee te maken. Ja. Oké, Venlo is dus goedgekeurd Ja. door de Ja, ballotagecommissie. zeker. Ja. En waar eindigen jullie vandaag? Zwalmen. In Zwamen. Zwamen? Ja. Zwamen. Zwamen. Oh. Zwamen. Ja, En we slapen bij je, Yvonne?
In Polderholt. Zoiets. Hotel. Posterholt? Ja, Posterholt. Ja. Oh, Posterholt. Ja, is het Posterholt, wat? ja. Maar jullie eindigen in Zwalmen, maar jullie slapen in Posterholt? Ja, er was niks te spannend. Ja. Oh, En die moet altijd een goedkoop hotelletje uitzoeken van ons, dus dan zie je wel wat verder. Ja, budgetair zitten we niet in de hoogste categorie. nee? Nee, We hebben alles al meegemaakt. slaap in de bezemkast. Ja. Wie is de budgetbeheerder? Hebben jullie ze? Ja? Nee? Budget valt wel mee. Zo'n hotel, zo'n gereserveerde hotels. Oké, dus jij, Je bent doet wel het hartstikke afhankelijk waar je eindigt en wat er is. Ja. het zijn toch wel weer de zorgzame ladies volgens mij, hè? Zij stippelt de route uit, of Ja. zij is de routebewaakster. Ja. Jij zorgt voor de overnachtingen. Ik doe de routing, zeg maar, waar de auto's geparkeerd moeten worden, daar en daar. En dan, Oké, jij bent de logistiek manager. Ja. Ja, logistiek is ook altijd nog een dingetje. Ja, wij zijn volgers. ja, het dagelijks leven niet hoor. Daar Dan moet iedereen naar te luisteren. En nou, op zaterdag valt het mee.